De start is gevallen. Na de start is het Dirk Buitenzorg die de leiding heeft genomen. Die pakt onmiddellijk een lengtevoorsprong op de tweede plaats. Daarachter is het Action Squatter. En derde is Intact Hornline. Vierde plaats voor Johnny Cash. Maar de draait de eerste bocht in. En Dirk Buitenzorg pakt 2 lengtevoorsprong op Intact Hornline en Action Squatter. En dit is uw sterk. Waar hier dit is al. Geen hoopvolle toekomst, maar riepvaardige slacht. Ja, dit is dus sterk. Geven van trist, maar het lood van de veiling, dat jij er het mist. Maar de sportredactie van Omroep Friesland, die kan nu in actie en maakt een plan. Zij kochten een sulky, wat biks en wat heer. En redden u sterk van een tiegerwisse deer. Zij bellen mij elke der kamer in het loon en in een liedskofke wil Friesland in de baan. Een eremlied zien daar, geen uitzicht, geen hal. Speel het nou de hartrol in zijn eigen soul. Geen Ankie maar sjouwtje, die stond hem nog kleer. Een geweldige draafhiest en waar wiet nog volle meer. Zijn hart komt van buitenzorg, dus hij maakt geen nood. Want mem is een boko, het zit hem in het bloed. Wij wensen je sterk, liefde en lof, een leven in vrijheid, een carrière op de top. Lid in draven, lid in winnen. Derk is dan En de paarden zijn halverwege de laatste bocht. En het is Dirk Buitenzorg die nog altijd 2 lengte voorsprong heeft. Op de tweede plaats Intact Hornline en derde is Action Squatter. Paarden zijn in de laatste rechte lijn in de derby. En het is Dirk Buitenzorg die verder wegloopt. Dirk Buitenzorg, de draver die niemand wilde hebben. De sportredactie wenst alle joggers van Omroep Friesland en benammen de donateurs van Us Dirk Buitenzorg Eins alleen nog die. heel mooie kriesdagen daar en volle Lok en seinen in 2013.